Goedenavond, dit is het nieuws in Zeeland van zaterdag 24 augustus. Een woning in Vlissingen raakte flink beschadigd na een brand. Die brak uit op de eerste verdieping van de woning in de Adriaan van de Vennestraat. De brandweer deed er alles aan om te voorkomen dat het vuur oversloeg naar de naastgelegen woningen. Dat lukte en na een half uur was de brand onder controle. De bewoners konden de woning veilig verlaten. Er raakte niemand gewond. Het is de laatste dag van de havendagen in Zierikzee en die verloopt net even anders dan anders. Vanwege de verwachte harde windstoten heeft de organisatie besloten om niet te gaan varen met de mosselkotters. Heel jammer vind ik het. Het is voor de derde keer dat we nu niet varen. Het is gewoon, jongens, we nemen geen enkel risico. We houden ook voor de veiligheid. Als er iemand overboord valt, dan is het gewoon gebeurd. Dan hebben we volgend jaar geen havendagen meer. Dat willen we niet. Daarom bleven Neptunus en de Mosselprinses veilig in de haven en gingen ze niet de Oosterschelde op. De bezoekers reageerden begripvol. Voor degene die mee wilde varen is het jammer. Maar ja, veiligheid voor alles. Je loopt genoeg mensen hier rond en er is genoeg te doen. En wat te eten en te drinken is geweldig allemaal. Waar minder begrip voor is het voorgenomen besluit om de lichtgelden te verhogen. Hierdoor zouden mosselkotters niet meer in de haven kunnen liggen en dat zou het einde van de havendagen kunnen betekenen. Wij blijven gewoon in Zierikzee. We gaan protesteren en ik hoop met gezond verstand dat BMW en Schouwen-Duiveland met ons meegaat. In september neemt het college hier een besluit over. Is je fiets gestolen of ben je hem kwijtgeraakt of heb je hem soms fout geparkeerd? Grote kans dat de handhaving hem dan heeft meegenomen. En die brengt hem dan naar deze loods. Sinds maart hebben ze in Middelburg bijna 365 fietsen verzameld. En de rechtmatige eigenaar had vandaag nog 1 kans om zijn of haar verloren fiets op te halen. Ja, voor mij ook de laatste kans, want ook ik ben mijn fiets kwijt. Als iemand zijn fiets vindt, moet hij wel €15 betalen. Maar een fiets terugvinden is zo makkelijk nog niet. Gevonden? Nee, hij zit er niet bij. Nee. Nou, 2 rondjes gelopen, maar nee, het is zoeken naar een speld in Hooiberg, zeg maar. Ja. Gestolen, kwijt of fout geparkeerd? Ja, nu je het laatste ook nog erbij zegt, misschien wel fout geparkeerd. Maar nee, ik ga ervan uit dat hij gewoon gestolen is. Ik had hem bij het station gezet. Toch balen. Hij is niet de enige die in mineur de loods verlaat. De mensen die daadwerkelijk hun fiets vinden zijn op 1 hand te tellen. Maar als ze hem dan teruggevonden hebben, zijn ze dolgelukkig. Net op tijd. Ja, net op tijd. Wel iets te laat. Hij is echt al sinds november weg. Ik heb echt eigenlijk overal een fiets voor nodig en die had ik nu niet. Dus ik ben wel echt blij dat ik hem nu weer heb. Voor de fietsen die blijven staan wordt gekeken of ze naar Oekraïense vluchtelingen of statushouders kunnen. De rest wordt gesloopt. Oh ja, en onze verslaggever, die heeft zijn fiets ook niet terug kunnen vinden. Het werk van maritiem ontwerper en tekenaar Robert Das is deze zomer te zien in Museum Veren. Hij heeft aan ons als beheerder gevraagd, 5 jaar geleden, geef mijn tekeningen het leven. Zorg dat het voortgaat. In het Museum Veren hebben we een overzicht gemaakt van heden, verleden en toekomst. Hebben we die tekeningen uitgezocht die daarbij horen. Het is zo aansprekelijk dat je kan het niet in de kast zetten. Je moet het ophangen. Robert Das is inmiddels 95 en heeft als laatste wens dat deze tekening teruggaat naar zijn rechtmatige eigenaar. Het bijzondere is dat het van het Koninklijk Huis is. De Groene Draak is door de bevolking van Nederland geschonken in 1956, toen prinses Beatrix 18 jaar werd. En toen is het in 1957 gebouwd. En die tekening is ook gemaakt in 1957. Dit is een kalk, zoals we dat dan noemen, een transparant. En die is sinds 1957 langzaam geel geworden. En het ding lag ook op een hele prominente plaats op zijn plankje onder zijn tekentafel. En dat werd er ook zo onderuit gehaald. En zei maar, kijk, die tekening, die moet terug naar het Koninklijk Huis, want daar is die van. Nu hebben we de mogelijkheid om 27 augustus de koning hier langs te laten komen. En dan gaan we dus zeggen van, nou, alstublieft. Hoek in de witte shirts op bezoek bij Stedoco. En die ploeg uit Zuid-Holland komt op voorsprong door een treffer van Mitchell de Zwart.
Stedoco is een ploeg die mee gaat doen om de titel in de 3e divisie. Hoek begon goed vorige week met een overwinning op Goes. Maar vandaag is Stedoco een betere tegenstander. Dit is Akram Salli en dan is het voor de rust al 2-0. Maar in de tweede helft tapt Hoek uit een ander vaatje. Dit is Steve Schalkwijk. Naar de zijkant naar Lars Wantens. Gooit bij de eerste paal en in het midden van de goal is het Schalkwijk die voor de aansluitingstreffer tekent 2-1. En kan Hoek dan nog een punt mee gaan nemen terug naar Zeeuws-Vlaanderen? Het antwoord is ja, want het is Lars Wantens. En die scoort de 2-2. En wordt het dan nog mooier? De slotfase met Wouter Engelsman, maar die bal wordt geblokt. Hoek tegen Stedoco eindigt in Hoornaar in 2-2. En zo heeft Hoek na tweede wels 4 punten in de 3e divisie. De dag begon vandaag met veel bewolking. Het was veelal grijs en hier en daar viel ook wat lichte regen en motregen. Maar je zag zo in de loop van de dag al af en toe de zon doorbreken. En zeker vanmiddag zag het er op sommige plaatsen vriendelijk uit. En was het ook eventjes vrij warm met temperaturen tussen de 23 en 25 graden. Later in de middag dan kregen we te maken met enkele regen- en onweersbuien. En die verdreven weer de warme lucht. Nou, ook vanavond en vannacht hebben we nog te maken met een aantal buien. De temperatuur die daalt naar zo'n 15 graden. Ja, en morgen dan zitten we in een stuk frissere lucht met temperaturen zo tussen de 20 en 21 graden. Er zijn perioden met zon. Landinwaarts bestaat nog een kleine kans op een enkele bui, maar op de meeste plaatsen zal het dan wel droog blijven. Ja, en dan de vooruitzichten, die zien er toch wel goed uit. Maandag een overgangsdag, maar vanaf dinsdag dan breekt weer een zomerse periode aan met volop zonneschijn, overal droog weer en stijgende temperaturen tot boven de 25 graden. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Met daarin onder meer de rechtszaak die oud-wethouder Paula Schot heeft aangespannen tegen haar gemeente Schouwen-Duiveland. Dus graag tot zo.